Ben vandaag op Aruba en ik heb het als buitengewoon plezier ervaren, heel kort, om met de premier, Mark Eenman en ook met diverse leden van het kabinet vandaag te spreken over dingen die Aruba aangaan en ook dingen die het Koninkrijk aangaan. Ik doe dat, u zei al, ik ben op weg naar Colombia voor een EU-Latijns-Amerika top, maar ik kwam van de COP, oftewel de grote klimaatconferentie in Belém, Brazilië. En dan is het wel heel mooi eigenlijk als en die gaat natuurlijk over duurzaamheid, over de oerwouden in dit land, de oceanen. En dat is ook van grote betekenis voor Aruba. Want ook klimaat en de klimaatveranderingen en uiteindelijk het halen van de 1,5 graad doelstelling en een klimaatneutrale wereld is ook in groot belang, niet alleen van Nederland, maar ook van Aruba. En ook van het Caribisch gebied. Heel in het bijzonder. En dan is het inderdaad heel passend vanuit de kop om hier te zijn en dan uw besluit te horen aankondigen over het sluiten van de grootste raffinaderij in de wereld. Die ook inderdaad een hele belangrijke rol heeft gespeeld, overigens hebben we het begrepen ook nog een keer in de Tweede Wereldoorlog. Maar onvoorstelbaar veel mensen op Aruba hebben gewerkt en daar ook ongetwijfeld heel veel verhalen over hebben en van vader op kind ook zijn overgegeven. En dat maakt dat dit ook een, denk ik, emotioneel besluit is voor de Arubaanse bevolking. Maar duurzaamheid vereist moedige besluiten. En ik denk dat het besluit wat uw kabinet en wat u als premier heeft genomen, zo'n moedig besluit is. Want op deze manier draagt u, denk ik, bij om ervoor te zorgen dat Aruba die ontwikkeling naar een duurzame samenleving ook kan maken. In dat kader is het inderdaad zo dat Nederland sowieso kijkt naar de manier waarop we u technisch kunnen ondersteunen bij dit ontzettende grote project, dat ongetwijfeld vele jaren gaat duren, maar in die weg naar die duurzame economie en duurzame energie en groene energie wil Nederland graag bijdragen met een stevig bedrag. Ik ga zo even op mijn papiertje kijken om te zorgen dat ik exact het goede bedrag zeg, want anders wordt het toch een beetje vervelend. Met een bedrag van 53,6 miljoen euro. En dat staat ongeveer gelijk aan 110 miljoen Arubaanse florine. Aan de versterking van het elektriciteitsnetwerk. Want dat is met groene energie noodzakelijk. Het is sowieso noodzakelijk, dat merken wij ook elke dag in Nederland. Maar dat is ook denk ik in Aruba noodzakelijk om daarmee voorbereid te zijn op die energietransitie. En geven wij ook graag dit bedrag en kijken hoe we dat op zo snel mogelijke manier ook kunnen inzetten voor de versterking van het energienetwerk. Ik dank u buitengewoon hartelijk. Ik vind het buitengewoon bijzonder om hier te zijn. Ik denk dat we binnen het Koninkrijk Nederland en Aruba met respect voor elkaars posities buitengewoon goed samenwerken. Ik heb het ook ervaren nog maar een paar maanden geleden dat ik hier was. En ik ervaar het ook vandaag weer zo. En ik zou zeggen dank u en tot ziens.